Mensen verschillen van elkaar. En toch willen ze uiteindelijk hetzelfde. Ze zijn op zoek naar geluk, harmonie en erkenning. Dat laten we zien in 7 levens, 7 dagen, 7 steden wereldwijd. 7 vragen over het lastige leven gesteld en 7 keer verbazing gedeeld. Het beheer van het leven is een kunst. En als het tegenzit, komen de kwalen. Gemor, zorgen, stress. Stress betekent letterlijk spanning. De hartslag neemt toe. De ademhaling versnelt. De spieren spannen zich. Zowel voor geest als lichaam een ongezonde situatie die niet bijdraagt tot het levensgeluk. De moderne mens doet er alles aan om aan die druk te ontsnappen. Vrije tijd is de oplossing. Hoe besteden we die? Baba bu su damlatıyor. Nereden lan? Silecek deposunda herhalde. Ne? Silecek deposu. Silecek deposu delik ki. Silecek deposu delik bunu. Benim anahtarımı alın mı? İstersen vereyim. Senin sende mi? Benim var. Tamam seninkini tak benimkini ver. Hadi güle güle. Gidebilirsin oğlum. Daha sonralarda oğlum işte hani eşim zaten şoför, tır şoförü. Oğlum da şoförlük mesleğini seçtiği için bir tır alma kararı aldım. Eşimi buna çok zor bir şekilde ikna ettim. Zorla aldırdım. Bu işte eşim çalıştığı için ben buna cesaret edip eşimi sürükledim. Ben sürükledim. Batabiliriz de. Çünkü şu an hala biz onu kredili aldık. Borçlu ödüyoruz işte hani borçlar işte peşin paramız yoktu. Biz orada yeniden evlenmiş gibi sıfırdan bir hayata başladık İstanbul'da. Istanbul is in een paar decennia uitgegroeid tot een metropool van 15 miljoen inwoners. Elk jaar komen er 100.000 bij. Voornamelijk mensen van het platteland die een betere toekomst zoeken in de stad. Alle verwachten huisvesting. En daarom wordt er gebouwd. Veel gebouwd. İstanbul'da yaşamak başlı başına bir sıkıntı. Çünkü stresi çok. İşte iş bulma imkanın az oluyor. İşverenler para az veriyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Onun için bayağı uğraşmak zorundayız. Koşturmak zorundayız. Haliyle bu da bizim için büyük bir stres oluyor. Een rustige, doodgewone straat in het midden van ons land. Stress lijkt ver weg. Maar ook hier is ontspanning noodzakelijk om weer tot kracht te komen. Een paar dagen vakantie, luieren, wegwezen, even de boel laten. De voorbereiding is een zorg op zich. Komende week is vooral veel ontspanning en je weer onderdompelen in iets anders, in iets nieuws. Lekker weer, lekker eten, bijslapen. Ik denk dat ik een gemiddelde van nog geen 5 uur heb van de afgelopen week. En met name ook weer eens aan elkaar toe komen.
Dus je wordt niet meer afgeleid door de mensen om je heen en je werk. Of dat je allemaal dingen wel samen doet, maar niet echt samen in contact bent. Je bent nu echt tot elkaar veroordeeld. En dat is heel fijn. Dus we inderdaad gewoon even lekker een beetje aan elkaar toekomen weer eens. We kunnen ons echt vreselijk verliezen in dat werk. En dan nou ja, en is het af en toe wel eens lekker om gewoon weer eens even tijd aan elkaar te besteden. Ook even niks hoeft. Dus ik dacht al vanmorgen, ik moet eigenlijk allemaal werk nog meenemen en zo. En doe ik gewoon niet. Dus gewoon even lekker loslaten. En dat hebben we ook nodig. De laatste keer was alweer veel te lang geleden. Er zit druk op werk. Iets moet af of iets moet gebeuren. En het gevoel van een constante druk voelen... dat wordt op een gegeven moment ongezond als daar niet periodes tussen... voor mij in ieder geval, als er niet periodes tussendoor zijn... dat het ook even niet hoeft, dat er geen druk op zit. We doen altijd een check voorafgaand aan de operatie. Dan moet je even zeggen wie je bent. Natasja Smits van Asperen. En wat gaan we vandaag bij je doen? We gaan mijn kindje op de wereld zetten. Zo is het, bij keizersnee, hè? Ja. Anesthesie, je hebt alles wat je nodig hebt. Wij hebben alles. Ja, prima. Nou, dan gaan we van start. Goed. Ja? Je merkt dat in de tijden dat het drukker is, dat je... ik noem dat altijd maar een beetje vergevingsgezind naar elkaar moet zijn. En als de druk bij de ene groter is, dat het soms wat korter door de bocht is... of dat het wat minder aandacht en tijd is. En we merken allebei dat we dat heel erg nodig hebben met elkaar. En dat we het niet altijd ervoor vrijmaken. En als we dat niet doen, dat er een beetje spanning komt. We gaan een week naar Istanbul. Lijkt me heel leuk op de soort grens tussen Oost en West. Westers en Oosters qua cultuur. En dan gaan we in het najaar een maand naar Indonesië. Dit moet er zijn, Jan. Atualmente, nesses últimos anos, a gente tem viajado bastante. Todos os temas, né? Todos os locais. Frio, neve, praia. We zijn Thailand, Laos, Cambodja, de Filipijnen, Egypte, Turkije, Marokko. Вы вообще хоть выбирали хоть раз чем-то с тобой? Ну, на дачу поехать, на дачу. Там, куда-нибудь в отпуск. Не знаю, но мне не нравится. Нет, но мы ездили вот пару раз, мы ездили куда-то по России, садились в машину, мы в Углич ездили, отдыхали. Это же отпуск у тебя был, нет? Ну, даже если это не официальный отпуск, что-то там, все равно мы ездили. I've gone with the plane, I don't know how many times, I cannot even count. And if you're seeing new places, I've seen so many new places. And everything is just the same sometimes. So even that's why I even never take pictures sometimes, because it's not important for me. I just forget it. And if I remember, it is still in my mind. Italië. Ja. Spanje. Ja, ook nog vakantie gedaan. Ja. Nou, dat soort. We zijn nu gaan we naar Hongkong zijn we nog geweest. We willen nu naar Singapore en Indonesië. Ja. Köyden geleli ne kadar oldu sen? 7 yıl. O 7 senedir İstanbul'dasın ama hala böyle sanki İstanbul'a alışamamış gibi bir havan var yani. En baştan. Ben kendime buraya ait hissetmiyorum. Tamamen ticari olarak buradayım. Yani. İstanbul'da sakin bir hayat yaşama şansın yoksa. Yok, öyle bir şansın yok evet. Ege tarafı olabilir, yine köyde olabilir. Farz et. İstanbul dışında neresi olduğu önemli değil diyorsun. Yani. Evet. ...10-12 saat çalışıyoruz gece. Gündüz de aynı, gece de aynı işte. Arada 1-2 saat bir molamız oluyor. Akşam ben 9'da başlıyorum. Sabah 6-6.30-7 civarına kadar çalışıyorum. Ondan sonra gelip arabamı buraya bırakıyorum. Eve gidip yatıyorum. Gökhan kalkıp geliyor, o devam ediyor. Çok yoruluyoruz. Bir aşağı inip buradan yukarı çıkıncaya kadar yani bacaklar bizi taşımıyor. Çünkü devamlı hareket halindesin sabaha kadar.
Gökhan. Gökhan. Hadi annem kalk. Çay koydum şey içeceğim. Anladım çıkıyor. Hadi annesi kurban olsun. Bir yakışıklı oğlum. Bir yakışıklı oğlum var annesi kurban olsun. Ölsün annesi buna. Ölsün. Bacaklarına. Kurban olsun annesi. Sakallarına. Güzel yüzüne. Vay kurban olurum sana. Oğlum, eşim yıllardır şoför. Riskli bir iş, zorlu bir iş, stresli bir iş. Ama oğlum o tırın üzerine attıkça ben o her akşam işe gittikçe ben gece uyumuyorum. İşte ayrılıp evde oturduğum zaman Gökhan gece çalıştığı zaman kendimi suçlu hissediyorum. Üzülüyorum, öyle bana bir suçluluk veriyor. Benim çocuğum bu yaşta hayatının mücadelesini veriyor. Ben de ona destek olmak zorundayım, o benim çocuğum. Ben bu tır sana aldığım zaman ilk çok hevesliydin ama çok yıpranıyorsun. Yorucu, üzülüyorum. Para kazanıyoruz sonuçta. Yapmak zorundayız. Vrije tijd is een tak van industrie geworden. Het is hard werken om zich te kunnen ontspannen. Verpozing is een doel geworden. Helaas kan men niet weg zonder zichzelf mee te nemen. Het decor verandert, maar niet de persoon, het gezin, de relatie. Hoe graag we ook mogen dagdromen over de reisgidsen. In de kern blijft alles hetzelfde. Ik kan mij in discussie met Maarten herinneren dat in Venetië... Ik was het jaar daarvoor met Sarah naar Venetië geweest voor de eindexamen. En het jaar daarna ging ik met Maarten naar Venetië. Dat vond ik geen probleem. Ik vind Venetië een prachtige stad. Maar we deden allebei een beetje ons eigen ding. We waren ook nog niet zo los van werk. En Maarten zat te bellen en ik had een of ander boekje over Venetië. En ik dacht van, ging een wandeling volgen uit het boekje. En Maarten dacht, oh, dat is een leuk straatje. Maar daar mocht hij van mij niet in, want we moesten de wandeling doen. Dus dat liep niet zo goed. En toen op een gegeven moment hebben we gewoon ruzie gehad op een straathoek. Waarbij ik ook nog tegen hem heb gezegd van... het was vorig jaar met Sarah in Venetië leuker dan jou nu. Dus eigenlijk dat soort zeg maar kleine wrijvingjes... die kan je op vakantie net zo goed hebben. Nou, dan wens ik u een hele fijne vakantie. Dankjewel, gaat vast lukken. Ja. Да. Но почему-то у нас не получается планировать отпуск. Вот как иногда некоторые люди садятся и планируют. В следующем году там, мы поедем, там, не знаю, на Кипр отдыхать 2 недели с такой по такой, садятся и за полгода бронируют отель. Но у нас такой нет почему-то. Обычай у нас все в последний момент. Так не получается. У нас так не получается. 我现在如果有足够的钱的话，我现在就想去趟西藏。有足够的钱，有足够的时间的话，我会去趟西藏。我特别想去那个地方，因为我觉得那个地方对于我来说是个那是离天堂最近的地方。对，特别神秘。然后，而且我想。 The kind of work that I'm doing, it has really allowed me to travel a lot. So I don't see anything strange. So I don't have so much dreams of going anywhere, like traveling. But if I get the opportunity, I will travel. But there's nothing I'm missing, like I miss to travel that place. No, I'm not missing anything. Ja, we willen eigenlijk nu dit jaar naar Indonesië. We gaan graag naar Azië, omdat het weer lekker is. Dat is voor mij weer relevant. Het eten is fantastisch. Het eten is fantastisch. De mensen zijn lief. De mensen zijn heel lief. 有足够的钱，走一遍。走一遍，有足够的钱走一遍。 Babişko. Merhaba kızım.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Biraz açık olmuş ama. Ya senin yaptığın çay bu kadar oldu kızım. Ne olacak ki? İnsan nezaketten bir güzel olmuş yalandan. Hayır, sen hakikaten iyi çay demleyemiyorsun. Bayağı bir aklım demleyenden. Ne yapayım yani? Köyde kaç gün kalacağız? Köyde muhtemelen burada işlerimiz yoğun olduğu için 3-4 gün bir şey kalabiliriz herhalde ancak. Ben gelmesem olmaz mı? Olmaz. Ne yapacağım orada iki gün ya? Sensiz olur mu? Yanımızda olman gerekiyor. Çünkü biz de aileysek beraber gidip beraber dolaşıp geleceğiz. Vertrekken is loslaten. Zorgen achterlaten. Hoe lichter men reist, hoe beter. De bestemmingen verschillen. De een kiest voor het vertrouwde, de herhaling. En wil bijvoorbeeld afreizen naar de geboortegrond. Met eigen auto. En zegen en al. De ander kiest juist voor ontdekking en avontuur. Vol verwachting. Andere luchten. Een andere keuken. Andere talen. Maar ook een industrie die van droom werkelijkheid moet maken. Şu anda Düzce'ye geçtik değil mi? Evet. Saat kaç gibi şeye varabiliriz? İkinci molaya 2 saat, 3 saat sonra varırız değil mi? 3 saat sonra. 3 saat sonra yolu yarı ederiz. Bir buçukta da köye varabiliriz herhalde. Yarın balık da tutarsın bize sen. Bu saatte balık olur mu ki acaba? Yani sabahtan sıcak olursa. Siz o eskisi işte ben de çok seviyordum. Eskiden ben devamlı balığa giderdim. Boş kaldığım dönemler köyde durmazdım. Giderdim 3-5 tane balık tutardım. Pikniğimi işte bir ağacın dibinde soğuk suyun başında oturur. Rakımı da açardım. Bir yanda cızbız yapardım. Bir yanda atıştırırdım. Çok güzel oldu. Ben köyde boş kalmıyordum. Bu köyde doğdum, köyde büyüdüm. 14 yaşımda evlendim. 16 yaşımda anne oldum. 17 yaşımda 2 çocuk annesi oldum. Çocuklarımı büyüttüm. Zor şartlar altında büyüttüm. Çünkü köyde hayat çok zor. Geçim çok zor. Mücadele ettim ama bir şekilde bir şeyi yapamadım. Yani hani köyde o imkan yoktu. İşte oğlum askere gittikten sonra İstanbul'a gittim. Gitme kararı aldım. Meslek edindim. Estetisyenlik, güzellik uzmanlığı kursuna gittim. Meslek edindim, işe başladım. Kendimizi geçindirdik. İşte yani buraya göre çok iyiydi. Daha da iyi oldu. De paradox doet sich voor dat deze reizigers telkens weer hun stad en huis verlaten om thuis te komen op het platteland. Een omgeving vertrouwd in de herinnering, niet altijd meer even passend in het heden. Voor weer anderen is het vreemde reisdoel geworden. Een fantasie die men najaagt, keer op keer. Wat drijft mensen naar verre bestemmingen, tot uren rijden en duizenden mijlen vliegen? Kijk, je kan prachtig trouwen met een hoofddoek op, zie je dat? Ja, mooi is dat, hè? Ja, dat is echt prachtig. Ik ben altijd ontroerd van huwelijken. En nou gaan we toeristisch doen, denk ik. De toerist is op zoek naar een unieke ervaring, wil ontdekken. En hoe tegenstrijdig ook, de toerist mijt daarbij het liefst de toerist. In den vreemde zoekt de reiziger een authentieke wereld, onbesmet en puur. Dat het niet echt bestaat, deert niet.
Bewoners en toeristen spelen het spel in een prachtig decor. Alles ruikt en smaakt volgens de opgeroepen verwachting. Schat, het kost echt weer 3 maanden voor het weer een beetje uit. Nee joh, dat toch op. Heerlijk. Wat vond je van je eerste dag Istanbul? Istanbul is een mooie stad. Het is lekker weer, je loopt lekker in je korte broek en je theeslippertjes. Ik ben gelijk het hele werk ben ik kwijt. Dus je denkt nu, waarom zit je met je telefoon in je handen? Geen flauw idee. Ik ben 3 dagen bezig met mijn stekje vinden of eventjes alles van me afschudden en niet meer naar mijn mail kijken of denken. En ik merk ook dat je niet meer gaat denken, dat is echt vakantie, dat je niet meer gaat denken hoeveel uur heb ik vannacht geslapen, is dat wel voldoende of ik moet morgen uitslapen of zo. Maar dat het gewoon het aantal uren, je wordt wakker en dan sta je op en dan als je een keer laat naar bed gaat, sta je vroeg op of laat op, dat maakt niet uit. En dat is eigenlijk het belangrijkste verschil, dat ik niet meer aan het rekenen ben de hele dag of aan het plannen ben of waar alles precies tussen kan. Het is heerlijk om gewoon de dag over je heen te laten komen. Zo brengt elke dag toch weer een nieuw avontuur. Niet ingepland, niet bedacht. En dat is voor mij vakantie. Я вообще не понимаю, что такое свободное время и что такое отпуск. Как это свободное время от чего оно свободное? Nou, ten eerste is het ontspanning. Het is een manier om helemaal los te komen van het werk wat ons toch nogal veel tijd in beslag neemt. Just going into the unknown and going into a place of sunshine and warmth and nature and possibility and newness. 首先自个儿的心情是不一样的，然后换了一种心情，然后再回来的时候，就感觉看某些东西也是不一样的了，会改变我的想法。I always look forward for it when I'm going to the countryside, because I'm getting close to where I was born, and I'm going to my home, so I get so anxious even to reach there. В нем есть, конечно, положенные отпуска, но вот в этом году получилось, что летом все забыли, что у меня есть отпуск, и как-то я официально находился в отпуске, но ходил при этом на работу. Но как-то это все прошло так, в общем-то. Ну, все потом же компенсировали? Довольно гладко. Ну, извинились, конечно, и я потом отдохнул свое, ну, как-то вот так. Şu ayakları yarayım. Kardeşim, omunu tut elini. Tutun evladım. Şu ayaklarını açayım. Eşim çok mutlu değil orada. Köyü çok seviyor. Köy hayatını, köy yaşamını çok seviyor. Çünkü yoruluyor, eziliyor. Yapabilecek bir şey yok. Hayat insanı bir yere kadar yorduktan sonra artık bir yerden hani sıfırdan başlamak daha da yoruyor. İnsanın enerjisini tüket. Ay köydeyim böyle şimdi böyle koyun kesti babamlar. Aynen. Çok kötü ya. Ama bizimkiler biliyorsun böyle ille hep beraber gideceğiz derdi var ya köye. Ya bilmiyorum işte yarın herhalde geliriz artık çok sıkıldım. Vallahi bilmiyorum vallahi gelir gelmez böyle bir stres atmam lazım. Böyle eğlenceye falan gidiyor. Vallahi. Stres. Evet. Pis cam işler. Yok be oğlum. Yani. Oho şimdi Anne, kokacak getir her taraf. Anne arabaya geç. Şey çekme. Tamam doğru. Ama onu suyunla beraber. De ontworteling
En het telkens terugkeren naar de geboortegrond kan het wereldbeeld totaal veranderen. Dit is geen vakantie meer. Wat besteedt men zijn vrije tijd? De grote stad heeft het gezinsleven beïnvloed. Het bestaan op zijn kop gezet. Het moderne leven laat zich niet meer rijmen met de dorpse tradities. De ontwortelde tast af en zoekt een nieuwe balans. Niye gittim? Çocuklarım için gittim. Burada bir gelecek yoktu çocuklarım için. Hepiniz biliyorsunuz. Birbirimizin hayatını beraber yaşadık. Burada hepimiz aynı kaderi paylaşan insanlarız. Ha, çok güzel bir başarı elde ettiğime inanıyorum. En azından mesela belli bir yaştan sonra bir meslek edindim. Bir meslek edindim. Ne yaptım? Oğlum için eşime zorla bir tır aldırdım. Oğlum için bir araba aldırdım. Kızım için farklı şeyler yapıyorum. Ha, burada olsa onlar hiçbir zaman yapamazdım. Hatırlıyorum şarkı. En fazla bir traktör alabilirdim. En fazla yani hiçbir şey yapamazdım. bir traktör alabilirdim. Ne yapabilirdim? Hiç başka bir şey yapamazdım yani. Fazla bir şey Yok. yapamıyoruz yani. Yemeğimiz soğumuş. Yani burada yaşanılmaz mı ya? Ya İstanbul'da pisliğin içindeyiz ya. Ne yürüyebiliyorsun, ne gezebiliyorsun, 7 gün bir şeye benzemiyor. Buranın her şeyi doğal işte. Ne güzel yer. Ne güzel. Ama orada metropol, işte herkesin biliyorsun iş potansiyeli burada olmadığı için, iş potansiyeli olduğu için mecburen oraya yerleşti insanlar. Yani doğduğun yerin ayrı bir özelliği var ama... Oradaki işimiz güzel bir iş mi? Yok. Ağır, zor, stresli mecbur. Doymak için bir oraya iş gidiyorsun. ama bir yerde mecbur kalıyoruz. Doymak için. Kaldık, gittik. Uğraşıyoruz işte. Pisliğin içindeyiz yani. Rahatımız yok. Yani memnun değiliz diyorsunuz. Değiliz ama mecburiyetten kalmak zorundayız. Als er helemaal niks gebeurt, dan krijg ik het een beetje moeilijk. Want ik denk dat dat de last is van een leven lang hard werken. Dat je je tevredenheid over een dag soms een beetje afmeet aan wat je gedaan hebt. En ik kan prima een dag luieren, maar dat was dan ook het afvinken van een dag luieren, zal ik maar zeggen. Maar je zal mij niet 5 dagen op een strand vinden. Dus daar merk ik dat dan komt mezelf een beetje tegen. Dan begin ik te denken, wat zonde van mijn tijd. Of wat zou ik allemaal anders hebben kunnen doen. En het zou wel eens interessant zijn om dat eens een week te doen en te kijken wat ik dan tegenkwam in mezelf. Ben je goed gekleed eigenlijk? Ik zit te kijken, maar ik denk dat ik het niet ga halen. Zelfs niet met die sjaal over mijn hoofd. Je moet volgens mij je jurkje een beetje naar beneden trekken. Ze zullen vast wel wat voor me hebben daar. Ja, daar staat het namelijk. Kijk. Ik vind het altijd leuk om op vakantie naar een totaal andere cultuur te gaan. Omdat ik het idee heb dat we soms zo vast zitten in ons eigen leventje en ons eigen dingetje en ons eigen manier van leven. En ik vind het heel leuk om te zien dat het ook nog anders kan. Dat is voor mij ook altijd een goede wake-up call. Dus het is je horizon verbreden op heel veel manieren. Door mensen tegen te komen die op een hele andere manier in het leven staan of die hele andere ideeën en opvattingen hebben. Ik herinner me toen ik in Afghanistan had met een devoot moslim die mij ging uitleggen waarom die gelovig was en waarom de islam voor hem heel veel betekende. En die ook nog een soort poging deed om mij te overtuigen dat het inderdaad het beste was wat me zou overkomen als ik me zou bekeren tot de islam. Maar waarvoor ik heel veel ontzag kan opbrengen dat iemand dat zo... de manier waarop hij dat uitlegde, dat iemand het zo kan voelen en naar zijn leven aan kan wijden. En dat kom ik gewoon minder tegen in mijn dagelijks leven. En het is voor mij in het vormen van mijn opvattingen en mijn ideeën van het leven is dat belangrijk. We zaten in het oude gedeelte van Istanbul. Dit was de Galata Tower. En voor die toren werd ook veel getrouwd. En ik vond het zo grappig om een islamitische bruid te zien. Dan ziet het dus precies uit als een Hollandse bruid, maar dan... dat zijn we overal. Ja, prachtig, hè? Dat is echt heel grappig om te zien. Mooi, hè? Ja. Heel erg mooi.
旅游可以带给人一种心情，一种意境。你在旅行过程中，往往会发现不同的自己。То ездили в Коктебель, в Крым. Денис ходил в горы встречать рассветы сам. Тут мы так рано не могли встать. Это в 5 утра даже он уходил, мы еще спали, приходил к нашему завтраку. То есть, иногда вот как-то так разделяемся. Мы с Радой вот ждали его, он уходил, получал удовольствие, по-моему, большое, нет? Да. Мне кажется, очень нравилось. I would really love to go somewhere far, where I'm living with people that I don't know their culture, I don't know anything. I'm just learning from what they're doing. That's my dream. 然后的话，我带孩子和老婆经常出去玩呢，也是让他们从不同角度多看看一些东西。中国有句话就是“读万卷书，行万里路”嘛。Kuşu at işte, ağaçtaki kuşu at. Kuşu indir. Heh, indi. Yapraklar indirdik aşağı. Yok bir şey ya. Bugün şansımız hiç yaver gitmedi. Hiçbir şey yok orada. Ulan bu Söğüt'ün dibinde ne kadar maceramız var Gökhan'da. Burada çalışıyorduk. Burada ızgara yapıyorduk yine. Rakımızı içtik burada. Burası yazın çok güzel oluyor. İşte Gökhan'ın, Gizem'in şeylerini bir düzeltebilirsem, bir rayına koyarsak, oturtursak, biz en azından yazda yaza köye gideceğiz. Köyde güzel kadar kalacağız. Kuzinde çıkıp gelip kışın burada yaşamayı sürdüreceğiz. Orada daha güzel, kafamız dinç oluyor, işte stresimiz olmuyor, havamız temiz, suyumuz temiz, yediğimiz içtiğimiz organik oluyor. Onun için orayı tercih ediyorum, köyü her zaman tercih ediyorum. Vrije tijd is niet alleen die paar vakanties per jaar, het is ook weekend of de snipperdag. De momenten die men besteedt aan werk en ontspanning dienen zorgvuldig beheerd te worden. Ontspannen ontkent in zekere zin het begrip tijd. En toch vraagt het om een agenda. Het is een hele opgave om rekening met ieders wensen te houden. Men moet schipperen met zijn tijd. Een heel werk. Vrije tijd is schaars en kan maar 1 keer besteed worden. Sport, familiebezoek, vriendschappen onderhouden, huwelijkse plichten, de liefde. Al die aandacht moet verdeeld worden, vraagt om keuzes. De klok is ook hier onverbiddelijk. Fietsen is een hobby die heel veel tijd in beslag neemt. En als je dat gewoon door de week doet als ik werk, vind ik niet zo erg. Maar als hij zaterdag een hele dag gaat fietsen en zondag de hele dag gaat hockeyen, dan mopper ik wel eens. Of als hij ineens afspreekt om 5 dagen weg te gaan met fietsen, dan denk ik, wow, even kijken wat ik had gepland. Ik zou het zonde vinden als dat ten koste ging van samentijd. En dat doet dit wel eens een keer. Dat is eigenlijk niet eens zijn opzet, maar dat is gewoon zijn enthousiasme voor wat hij aan het doen is. Achteraf baalt hij zelf ook wel eens dat het dan ten koste gaat van tijd samen. Nou, dan stel ik vragen van waar is de samentijd? En we hebben er wel afspraken over dat hij moet overleggen. Als je 3 dagen weggaat, dat je dat niet zomaar inboekt, maar dat je even overlegt of dat oké is en of die tijd wel goed uitkomt. Want helemaal je eigen ding doen, dan is het niet meer zo grappig. Top, goede positie. Lekker.
Tot jezelf komen. Wie wil dat niet? De een zoekt de uitdaging, de snelheid, sport. Soms is het juist de stilstand die lokt. Terugtrekken versus erop uittrekken. Maar welke van die twee men ook kiest, het gaat uiteindelijk om loskomen van het werk. Mensen hebben niet alleen behoefte aan vrije tijd, maar ook aan vrije ruimte die niet door anderen wordt ingenomen. Vrij zijn van sociale druk. Onu da buraya çek. Böyle kesilebilir. Burada hemen dereyle halledebiliriz. Geriye doğru kır. Birinden beraber çıkıyor. Kavga çıkıyor. Şöyle alayım da tamam. Tamam. Bunu kıracağız. İçeride kıracağız. Mağazadan mı ya? Duydum. Ya o kaburgaların hepsi ne olmuş ya? Ya bir sürü kaburga vardı. Ne mi yediniz? Fazla vurulmuş. O yüzden Al bizi. Travına niye ayırmadın? Attık demeyin sakın. İstanbul'da köye geldiğimde, seyahat ettiğimde çok da sevinerek geliyorum diyemem. Çok kötü anılarım oldu köyde. Buraya gelince mutsuz geliyorum. Seyahat ederken aklımda hep burada yaşadığım kötü anılar gelip geçiyor. Gözümün önünde film şeridi gibi. Hiç mutlu olmadım. Mutlu bir hayatım geçmedi. Yani hayatla baş edemediğim için. Belki de hayatla başa çıkamadığım için o kadar mutsuzdum. Ama İstanbul'a döndüğümde çok mutlu dönüyorum. Orada daha mutluyum. İleriyi göremiyorlar. Onlar tamam, onlar için burası daha rahat geliyor, daha cazip geliyor. İşte gezmesi, tozması, işte yaşamı onlara cazip geliyor ama benim için sıkıntı. Benim için büyük başlı başına bir sıkıntı. Çünkü onların bir şey daha haber olmuyor. Her şey benden dönüyor. Her şeyin sorumlusu ben olduğum için illaki bütün sorunlar, bütün stresler benim üzerimde oynanıyor. Onlar için hava hoş. Tabii ki köyde daha sessiz, işte gezebilecek bir ortamı yok, yapabilecek bir şey yok. Onlar da haklı kendi şeyinde. Sıkıcı, köy biraz sıkıcı oluyor onlar için. Ama benim için değil. Ovidius schreef het al. In onze vrije tijd onthullen we wat voor soort mensen we zijn. Het is waar. Wie zich ontspant, toont zijn ware ik. En het conflicteert bijna altijd met de wensen van de ander. Een onverwachte uitkomst. Omdat vrije tijd synoniem staat voor ontspanning en rust. Maar de werkelijkheid is weerbarstig. Vrije tijd vraagt om nog zorgvuldiger beheer dan werk. Thank you for watching this video. I hope you liked it. Watch another recommended series on our channel or check out another VPRO channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.